Het soldatenpeitje. Maar waarom heet dat zo? Dit wordt het peitje wat de soldaten lepen vanuit Stevensweert, de vestiging Stevensweert, richting Cantelmo. En Cantelmo is een van de forten die gebouwd zijn voor de Spaanse troepen, de Spaanse groepen tegen de Nederlandse troepen. En over welke periode praten we dan? Dit is de 17e eeuw, zo gaat. Ja. En dat pijtje is er nog gewoon. En dat peitje is er nog gewoon. En als je dan hier doorkijkt, dit is helaas zou het hier doorlopen, maar voor de grindwinning is hier deze plas ontstangen. En als je dan eigenlijk zo doorkijkt, daarachter, dan gaan we zo her, daar hebben we het Fort Cantelmo. Spannend. Jo. Ja, het maakt echt geluid. Ja, Huh? waar zien die pulveur? Die laten de hoekpunten zien van Fort Cantelmo. Dat wordt geen klein fortje. Dat is een flink fort, hè. En dit is de Nieuwe Maas. En hier die laagte, daar. Hier hoe de strook staat en dan gaat het hier door naar de Ja. passage. Dat is de Oude Maas. En juist in dit hoekpunt wilden ze ook nog een fort voor de verdediging van Stevensweer. En dat wordt hier Cantelmo. Vernoemd naar... Nou, deze meneer. De bevelvoerder van de Spaanse troepen. Don Andreas Cantelmo. Volgens mij wordt het een Italiaan in dienst van de Spanjaarden. Ja, inderdaad. Italianen, en hij zelfs een Italiaanse groep onder zich, die dit fort gebouwd hebben. Dit noemden ze het eiland in de Maas. Ja, dat klopt. En Ja. waarom was dit voor die Spanjaarden dan zo belangrijk? Nou, omdat de Nederlandse troepen haar kosten aanvallen en dan kosten ze hier de Maas afbatten. Batten is eigenlijk versterken van kanten met hout en dit is het afbatten. Dan doen ze dus het hout allemaal in de Maas liggen. Zodat die moeilijker aan Stevensweert kosten. Doen we niks dan wel ruimtelijk goed onderlacht. Maar er zullen er genoeg die niet snappen wie die pul werken. Dus daar zou ik nog wat meer doen met het herkenbaar maken van de driehoek en deze. Dus het fort duidelijker zichtbaar maken. En daar stonden we toen straks, hè, aan het begin. Toen we het soldatenpeetje hadden gelopen. Ja. Dus die lopen van hier. Zo. Kijk. Ja, Daar, ja. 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 Oh, ik ben dol op dit soort verhalen. Zo. Flink toch. Kijk nou. Die steen hier. Het is allemaal hardsteen. Dit moet gewoon het zijn geweest wat bij Cantelmo hoort. Dus ik denk dat heel wel eens Spaanse soldaten of Italiaanse soldaten in Spaanse dienst gemarcheerd kunnen hebben. Ja, dat Honderden jaren geleden. Ik weet niet of het een paard is of dat het zelfs wie het fort hoort als de opbouw van het fort. En dat het hier gewoon neer is gestort. Dus ik zou het wel eens mooi vinden dat ze hier eens een stuk gewoon de route halen. Ik heb helaas geen schepje in de auto. Nee. Ik ga niet.